Mijn naam is Robert van Stekelenburg en ik ben werkzaam als Data Quality Specialist bij de Rabobank. De eerste 3 jaar van mijn studie heb ik eigenlijk niets gedaan qua extra activiteiten. Toen kwam mijn bachelor- en mijn masterfase en dan krijg je toch het gevoel, okay, ik moet me nu klaarstomen voor het werkende leven. Dus in mijn bachelorjaar ben ik actief geworden, enerzijds in een eigen bedrijfje en anderzijds in het volgen van een stage in het buitenland. Ik heb mijn buitenlandse stage via ISAC georganiseerd. Natuurlijk de stage zelf heb ik gedaan met 3 andere jongens, 2 Nederlandse en 1 Duitse. Dus ik heb daar 6 maanden in India gezeten met die club. Nou, dat zijn mensen waar ik nu nog steeds contact mee heb. Dus dat zijn echt vrienden die ik op de lange termijn nog ga houden. Maar ook de route na je stage toe. Je krijgt veel ISAC bijeenkomsten en dan heb je echt het gevoel dat je samen met mensen naar je stage toe leeft. En dat is gewoon hartstikke leuk voor je netwerk. De belangrijkste skill die ik buiten mijn studietijd op heb gedaan is eigenlijk het presenteren. Dat komt vooral terug in mijn eigen bedrijfje. Ik heb een pubquizbedrijf, daarin organiseer ik pubquizzes. Dat doe ik voor 50 tot 100 personen. En dan sta je dus ook voor die groep te presenteren. Je moet het leuk houden en daar heb je ook zeker iets aan in je werk. Het tweede ding is dat ik mijn bedrijfje heb georganiseerd met 2 vrienden van mij. En dat zijn allebei nogal dromers. Ze hebben grootse plannen met ons bedrijf. En mijn rol is daarin vooral om de hoofdzaken van de bijzaken te scheiden. En dat is ook heel fijn in je werk. Want bij de Rabobank komen er ontzettend veel dingen op je pad. Je moet veel doen. Welke dingen ga je nu als eerste doen? Dat is heel belangrijk om mee te nemen. Ik zou iedereen willen adviseren om in ieder geval iets te doen naast je studie. Je studie stoomt je zeker klaar voor het werkende leven. Maar er zijn nog ontzettend veel andere dingen die je zou kunnen leren. Wat ik net gezegd heb, kijk naar het presenteren, kijk naar het prioriteren. Maar ook je netwerk opdoen. En waar je bijvoorbeeld in je studietijd natuurlijk ook met groepjes samenwerkt, is dat altijd een beetje informeel. Zeker een commissie of een bestuur. Dan wordt het ook allemaal wat serieuzer. En dan leer je ook hoe je goed een vergadering kunt plannen, hoe je een vergadering voor kunt zetten, hoe je je werk organiseert. Ja, en dat zijn dingen die je ook bij een organisatie zoals de Rabobank nodig hebt. Wat ik de eerstejaarsstudenten zou willen meegeven is, ga dingen doen die je leuk vindt. En als dat dingen zijn die je bij een hockeyclub kunt doen, doe dat dan bij een hockeyclub. Als dat dingen zijn die je bij de plaatselijke pubquiz kunt doen, doe die dan bij een plaatselijke pubquiz. Als je dingen leuk vindt, dan ga je dingen beter doen, dan ga je dingen beter willen doen. En daardoor word je uiteindelijk de persoon die dingen ook heel goed kunt doen.